Hoi. Als jullie het eerste deel hebben gekeken, zagen jullie dat we naar Camping de Pit gingen. En daar woont zo'n mevrouw. Die gaan we pranken. Dat gaan we hier doen. Camping de Pit. En we kunnen hier fucking hard, we kunnen hier super hard betrapt worden. Oké, kom. Maar, we gaan wel met de omweg. Want ze weet sowieso dat wij al zo gaan. Dus we gaan met de omweg. Volg mij. Fuck, je staat erop. Oh, pardon, sorry. Wat? Schelden, sorry. Piep, sorry. Nou. Wacht. Oh, het staan. Kut, moet heel goed. Ja, oké. Je wou alleen maar klaarmaken. Sorry hoor, mevrouw. Als jullie kijken, dan zit ze net rechts van die boom. Zit er iemand met witte kleren. Oh, dit was de video. Doei!